of Nelke Toes is. We zijn niet alles geweest. Toen was er niet meer stoels of deed niet eens open. Maar ja, als ze dat zo groot aan de gevel hinks. Oh. Pas op, hè. Maar zou je het hoes dan Nelke heten? Of de bewoner of de bewoonster? Volgens mij is hij al even niemand meer naar binnen gegaan. Hallo. Ziet geen Nelke? Nee, ik niet. En Oh. die mensen die hier wonen nog niet. Nee. Oh, bent Heel lang geleden woonden hier mensen die Nelke. Ja. Kijk. En dat was nou precies het verhaal waar we in zochten. Ja. Ja. En geen dag van ik stap even en die jongen staat... Nee, ik zoek jullie en kijk elke dag nog. Elke dag. Oh, We nemen het elke dag op. serieus? Ja, altijd. Ik heb jullie lessen nog een keer de horsen lopen. Dus ook dacht van, die komen nooit bij ons in de buurt of zo. Nou. Nee, maar wij wonen niet. Nee, Oh, zo? nee. Hoe woont je In dan? ja, ook in Horst, maar dan in een wijk. Niet veel interessant. Oké, niet gans in het centrum, Nee, maar... nee, aan het randje. Ik vind Horst altijd leuk. Ja, is zo. Want, en dat zal ik dan even uitleggen. Horst heet de allure of de uitstraling van een stadje, maar toch nog dat dorpse Ja, karakter zeker behouden. hoor. Horst heeft eigenlijk alles Ja, ja. qua voorzieningen. Leuke cafékes, Leuk centrum. ja, om te slenteren, om te winkelen. Ja, ja, En als ik ooit nog eens een keer zou moeten gaan verhoezen, ja. dan zou Horst toch wel op mijn lijstje staan. Nou, Ja, serieus. Instead of een kuipruitje nog? Nee, nee. Als de gemeente nog eens nodig heeft op de afdeling communicatie, dan kunnen ze me altijd bellen. ja, maar dat is wel goed. Ik weet niet of ik opneem trouwens. Maar je ziet van Horst? Ja, hier van Hegelsum. Of je ziet een Hegelsum smekje. Ja, ja, van oorsprong. Ja. Heb je dan die aflevering ook gezien met Twanny Smulputje? Ja, heb ik gezien. Ja, heb ik ook gezien. Ja. Dat Maar wa- ik ben wel al, hoe lang ben ik in Hegelsum? 46 jaar. We hebben hier in Blierik gewoond en toen zijn we in Horst gewoond. Oh, dan is Blierik natuurlijk wel een overgang van Hegelsum. Het hè? waren Dun overgang. Hegelsum. Het waren overgang. Ja, maar dat waren ook maar vertijdelijk. En toen zijn we in Horst gewoond en woonden aan hetzelfde huis. En mijn mensen kunnen Blierik. Maar dan zou je echt nergens anders willen wonen. Nee, helemaal happy met Horst. Helemaal happy. Goh, en een Blierikse is een Horst has gekregen. Ja, met gemak. Ja? Met gemak. We zijn er niet meer terug willen. Nee, echt niet. Ik zou ook net als in Hegelsum, daar zou ik wel willen wonen. Maar ja, dat is, als je eenmaal in Horst woont, is dat toch weer een heel verschil. Maar je ziet Wat? hij dus opgegroeid. Zeker. Mag ik dicht zeggen? Ja, trouwens? zeker. Ja, wie had ze? Mariet. Mariet, wie was die jeugd hier in Heersum? Ja, leuk. Ja? Kijk goed. Ja, heel goed. Ik heb altijd naar mijn zin gehad. Altijd. Het is ook niet zo van, ik zou je per se niet willen wonen, maar ja, de mogelijkheden zien er gewoon niet. En in Horst is dat wel. En nou weer alweer vind ik het ook heerlijk om in Horst te wonen. Omdat we dan... Wel een voeterfiets. Jazeker. Ja. Ik ga je naar Venlo toe, niet om een gewone fiets. Ik ben onderweg naar Venlo. Oh, dan pak ze dan het Greenpad. hoge snelheidsfietspad. Lekker, Ja, echt dan zat ze schuiven. hem vol open. Jazeker. Lekker schuipen, hè? Ja, heerlijk. In die eentje. Ja, mijn mensen moet nog werken, dus ik neem mijn pensioen. Want ik ben al gevrijwaard van Ja, alle... bijna een jaar. Best, was er sprake van een, ondanks dat ze knalrood is, van een zwart gaat, wordt ze in Nee. ieder geval... Nee? Nee, helemaal niet. Nee. Ik ga me van tevoren wel een beetje voorbereiden, want ja, je weet wanneer dat eraan zit te komen. Hè. En ik ga je nog mee wel op voorbereid en ik heb twee wandelgroepjes. En ik ga wat klussen, vind ik leuk. Dingen die ik uitgesteld heb, die ik nou allemaal heb kunnen doen. Ja, lekker. Heb je in de Heerlijk. zorg gewerkt? Nee. Nee?
Nee, daar ben ik ook niet te Oké. veel. Ik heb wel bij Interchalet gewerkt. Ah, en wat Ja. deed ze door? Aan de kassa. Dicht Ik heb ook wel eens aan de kassa gehad. echt hoor. Ja, je had een keer... Iets van carnaval of zo? ja, schoon. Ja. Ja, dat heb Ja. ik ook aan de kassa gehad. Dat weet ik nog. Nee, en Dat is ook al een jaren geleden. Ja, dat is heel lang geleden. Ja. Toen waren dat nog van Interchalet. Klopt helemaal. Leuk. Ja, Leuk. keileuk. Altijd met veel plezier gedaan. Ja, zeker weten. Ja, heel ik geer. heb ooit eens kassawerk gedaan als vakantiebaantje. Ja, En in Venlo. En daar had ik het toch wel lastig mee. Want dat was toch toen met oh ja, aanslaan. oh, Ja. en dan Ja, moesten maar er. dat is nou niet En dan, meer. nee, want er zal nou niet gewoon meer kasverschil hebben. Hè? Nee, tuurlijk niet. Oh, dan wordt dan altijd Nee. zweet als ze met die Ja, kassalaatje. dat vond ik Nog ook in wel een leuk dienst. vonden. Dat hok en moes. En dan moesten ze alles kunnen tellen. Ja. En als er dan kasverschil is, dan wordt er weer een. dat Krijg ze heb maar over die nee. Ja. En ik loop s'avonds in bed, vooral die eerste paar weken, loop ik s'avonds in bed, word ik nog aan het tellen. Ja, dat vond ik ook heel... als dat niet klopte, dan... Dus ten tijd heeft zich ook nog meegemaakt. Ja, we hebben zeker nog zo Geweldig. geteld. Ja, zeker. Ja, maar de laatste jaren had je wat scankassers. Ja, dat is niet zo'n kunst. Nee. Ja, dat kan iedereen die zo spreekt. Maar dat hebben we ook niet meegemaakt. En ook de gewoon grote bedragen natuurlijk, natuurlijk bij zo'n bedrijf. Hè. Dat is wat anders dan een klein supermarktje, denk ik. Ja. En de mens van dit, wat doet hij? De is aan de Pelars, ja, nou is dat aan de Twisterschool, is het een conciërge en klasassistent. Lijkt me leuk. Ja, heel leuk. Conciërge. Je zit aan, je sowieso. hebt de leukste basisschool. Ja. Ja, dat is heel leuk. En dit moet nog tot 16 november. En dan is het. Ja, Goh, heb je gezamenlijke plannen? Als hij ja daar... en een keer fietsen en zo. Hè. Ja, en we hebben niet... hij gaat geen vissen, maar ja, ik ga niet mee vissen natuurlijk. Of ja, natuurlijk. Ja. Ik ga niet mee vissen gewoon. Nee, en ook zo, dan doe je ook heel wat klussen, wat knommelen. Nee, en dit is zich toch ook op vuur aan bereiden. Ja. Je gaat kerkhof schoefelen. Oh, wat een goeie zus. Ja, leuk. Ja. Dat is goed om wat te doen te hebben. En die ik zei net van, ik heb nou tijd voor dingen die ik uitgesteld heb. Ja. Zoals. Ja, met name klusdingen, dat ik dacht van, oh, dadelijk heb ik er ruim de tijd voor. Dus die best wel een beetje handig. Ja, Ja? weet je. Nee, ik heb denk ik toch wel rechtsaf. Kijk, Nee, en in een tuin knommelen. Allemaal zo'n dingen. Dus- Dus... Eerst altijd de tijd van ons pakken. En nou hebben we gewoon een tijd. Heel leuk. Ik vind het echt... ik gun het iedereen als je dan de leeftijd hebt dat je met pensioen kunt. Heb je Dan is kinderen? het, ja, 2. Oké. Ook nog op kleinkinderpassen, door naar 2 in de week. Maar Is ja, dat vliegt nou- de week te Is gaan. dat nou uitgebreid sinds ze met pensioen is? Nee. Nee? Nee. Ja, ik ga niet de hele week oppassen. Dat zou je niet goed zien. Hè? Nee. Nee, gewoon één dag bij zijn zoon en één dag bij zijn dochter. Maar die weer ook ouder, die gaan naar school en het zien nog maar een paar uurtjes middags. Maar wel leuk, dat zien we ze elke week. Ik vind het goed. Nou, ik probeerde een beetje in te... Ik zat er helemaal langs met dat ik dacht dat ze misschien in de Nee. Zurich gewerkt. Nee, dat is helemaal niks voor mij. Oké. Ik heb al, we hebben wel best wel veel mantelzorg gedaan. Mijn zusje, die is met 36 jaar gestorven, er is altijd veel zorg voor nodig geweest. Hebben ze pas mijn mama al die geholpen. En toen onze pap, totdat hij gestorven is, en daarna ons mam die dementeerde. En toen hebben we zijn maar met 2 mekjes toes. En toen hebben we mam, daar hebben we nog veel leuke jaren van mee gehad. Kei leuke Met mam? jaren. Toen ze dementeerde, Ja? we hebben juist echt een hele mooie tijd. Ja, die had je weer toes nooit kunnen geven. Met z'n tweeën. weet je Maar, leg eens uit. Hè, want Nou, dementie is die voor veel mensen ja. brokkelen af. Ja, Hè? ja, dat waren we En- hier ook. Maar en wie kan ze dat Die dan een kosten leuke... een nummer toes hebben, hè. Dat ging niet meer. Want ze ging van alles ondernemen wat gevaarlijk was. Nou, dat was geen optie. En toen kost ze gewoon wonen in een woongroep in Zevenum. Ja. En daar heeft hij het zo naar zin gehad. Als het even kon je naar het terrasje, we hebben wel een zeer mooi terrasje gezeten. Echt nog, we hebben veel mooie jaren gehad. Dat had je weer toes niet kunnen geven. Echt ook de verzorging door.
Het waren gewoon precies wat we hoopten. Ja, echt heel... Nou zien er veel verschillende vormen van dementie. Ja, precies. Maar ik ben wel heel blij Precies. dat Stieg en die zusje het nog fijn gehad We hebben. hebben een heel positief verhaal. Echt. Dat waren echt... ook die meisjes die er werkten in Zerum in de Schoutstroot. Oh, echt. Daar waren we nog een beetje toe zelfs. Nou, daar hebben we het echt... dat gun ik iedereen. Mekjes in de Schoutstroot. Ja, een hele dikke plug. Echt. Ja. Leuk dich ontmoet te hebben. Ja, vind ik ook. Ja. Kei leuk. Veel plezier met schuipen. Ja, dat kun je goed. Bist ik nou de queen van Hors? Nee, dat is de bezegeling op mijn leven. En dat is het gezin. Oh. Daar heb ik dat voor. De bekroning, Wauw. bekroning op mijn leven. En daar heb ik het voor laten zetten.